We zijn hier vandaag aanwezig om het 35-jarige jubileum van de Sociaal-Economische Raad van Aruba te vieren. Een belangrijk moment waarbij ik als minister van Economische Zaken, Communicatie en Duurzame Ontwikkeling graag wil stilstaan. De overlegstructuur van de SER biedt de sociale partners en onafhankelijke leden de mogelijkheid om vanuit een participatieve rol een belangrijke bijdrage te leveren aan het sociaal-economisch beleid van land Aruba. De SER als vast adviesorgaan met vertegenwoordiging van werknemers en werkgeversorganisaties is representatief voor een groot deel van onze bevolking en is de stem van bedrijven, werknemers, ambtenaren, leraren en geeft op deze wijze vorm en inhoud aan de adviezen en rapporten van de SER. En daarom dienen naar mijn mening deze adviezen en rapporten ten alle tijde door de regering te worden betrokken bij het nemen van beslissingen en het opstellen van beleid. De verscheidenheid aan onderwerpen over sociaal-economische aangelegenheden, waarover de Sociaal-Economische Raad van Aruba reeds 35 jaar adviezen en rapporten uitbrengt, geeft inzicht in de gedachten en zienswijzen van de sociale partners ten aanzien van het sociaal-economisch beleid van de regering en geeft aan op welke aspecten er draagvlak is. Deze inzichten leveren naar mijn mening een waardevolle bijdrage aan de voorbereiding en bepaling van het sociaal-economisch beleid van land Aruba. Ik wil hierbij mijn waardering en dank uitspreken voor het secretariaat, het werk van de raadsleden, voor het belangrijke werk dat jullie voor de SER hebben verricht. Ten aanzien van de recente adviezen van de SER kan ik u informeren dat onder andere het advies over voedselzekerheid op Aruba is gebruikt bij de beleidsvoorbereiding voor het stimuleren van agrarisch ondernemerschap en het oprichten van een agrifund. Ook het SER-advies over de informele economie op Aruba wordt thans gebruikt bij de beleidsontwikkeling ten aanzien van de bestrijding van de informele economie. En soms leidt een advies van de SER tot een heroverweging van een voorgenomen besluit. Zoals recentelijk, toen ik een moratorium voor nieuwe horecabedrijven in de Palm Beach Strip wilde introduceren, met als doel de investeringen richting het centrum van Oranjestad te kanaliseren, moest ik op de rem trappen, aangezien de SER ten aanzien van dit plan een negatief advies had uitgebracht. Het is belangrijk dat de regering van Aruba de verantwoordelijkheid neemt voor het functioneren van de SER en dat de adviezen van de SER worden meegenomen in het beleidsproces van land Aruba. Ten behoeve van de optimale rolinvulling zal ik mij inspannen om de Sociaal-Economische Raad op een structurele en formele wijze te blijven betrekken in de beleidsontwikkeling van en het besluitvormingsproces ten aanzien van het sociaal-economisch beleid van land Aruba. Ik geloof in deze samenwerking als de brug naar resultaten met consensus, draagvlak en toewijding, zoals dit reeds 35 jaar geschiedt in de SER. Ik wens de raadsleden, de algemeen secretaris, de heer Felix Bijlhout, alle beleidsadviseurs en medewerkers van het secretariaat te feliciteren met het 35-jarige jubileum van de SER. Monsieur Pabien, bedankt voor uw inzet, uw kennis, ervaring en toewijding. Bedankt voor deze gelegenheid en bedankt voor uw aandacht.